lobby. Waarom mine doen voor toch? 3 jaar. 3 jaar mine talk about it. 3 jaar ik bij je talk about lobby. Mine talk about lobby. Lobby fuck up oh. Lobby. 3 jaar ik ben me talk about lobby. You know one? Nooit meer spaar. Nooit, letterlijk. Alla die 10 jaar toch na gewoon Libi Gboy. Ik was jong en als ik zeg maar ook keer me ben de na kerkie. Dus voor ons aan me nog besabi. Dus die me pot me foto tapa daar. Ik ben loyal, tak ik ben trouwens nice guy. Nice guy. Je gebruikt je stoor. Nice guy. Nice guy. The nice guy don't talk. Nice guy not do man, you know, sorry. Say dit tak dat. If you know want make foto aan een fan van om je vrouw, ben je dom. You fan. You fan, je negeert. Om je vrouw. Je don't talk. Mi lera sana tanga tranga. Mi bedanga was mato. OLU de one see me fall. Matendo sabi kaka Barki Procent.